Goeie allereerst en van harte welkom. Noffelijk dat je weer inschakelen binnen bij RTV NOF. Het is 12 april, het is de eerste Peerskadij die we mij zien allen vieren gonnen. We zitten nog steeds in de coronacrisis. Ik begin er elke week haast weer op Nijmegen, maar het is nog steeds zo. We kunnen dus nog net zelfs naar ons eigen circuit. Op deze manier proberen wij samen met iedereen hier in het circuit aanwezig, en dat bent er net heel volle, een mooie chance te bezwaren. Om mij zijn allen wel in ieder geval stil te staan bij Peerske. Voorganger van deze dienst is van de morgen Leo Blaze. En hij wordt holpen terug Jeltje van der Veen. Onder andere voor een stukje voor de band. Dus als je hem zit te zien, blow ik lekker mij zien. Want dan komt ik een heel leuk stuk voor je morgen. Op het wargel hebben we verder de Vries. En Eddie Huizinga is er ook bij op het trompet. De teksten staan weer onder in beeld. Bij de samenzang, je kent meisjongen. En we hebben een aantal muzikale videoclips tijdens deze dienst. Tijdens deze chance kun je ook weer yoga Jan. We doneren nog steeds voor de voedselbank. We merken uit alle reacties dat je dat heel fijn vindt. Dat je op deze manier ook de voedselbanken in Dokkum, in Kolm en in Dantumeriel steunen kunnen. Kerkcollecte.com, dat is de website. En de informatie zie je ook tijdens de chance nog een paar keer zien. Namens u allen wens ik u een hele noffelijke, maar vooral gezegende chance. In Wouterswoude beginnen we altijd met Goeiemorgen gemeente. Vanmorgen is dat anders, want het is eerste paasdag. En met Pasen roept elke christen naar de andere christenen, naar de wereld om hem heen. De Heer is waarlijk opgestaan. Als teken daarvan gaat ook het licht weer aan in de kerk. De kaars die met Goede Vrijdag is uitgeblazen, die Stille Zaterdag niet heeft gebrand, gaat op eerste paasdag aan. Als teken dat Christus aanwezig is op deze wereld. In de wereld van jou en mij. We hopen met elkaar op een gezegende dienst die uiteindelijk aan het eind van de morgen zal uitlopen op het luiden van de klokken. In welk dorp, in welke stad je ook woont, om 12 uur zullen de klokken luiden als teken dat we als kerk geloven dat Christus waarlijk is opgestaan. Dit doen we in verbondenheid met alle kerken van welke denominatie dan ook in Nederland. Voor de gemeenteleden uit Wouterswoude nog even deze info dat vanmiddag tussen 4 en 6 de kerk weer gewoon open is. En dat iedereen welkom is om dan even naar binnen te lopen. We houden ons aan de coronaregels, niet meer als 10 mensen tegelijk in het gebouw. Maar als je zegt ik wil even stil zijn voor God in zijn huis, wees tussen 4 en 6 van harte welkom. Wij beginnen deze dienst met te luisteren en thuis mee te zingen naar het lied. Daar juicht een toon, daar klinkt een stem die galmt door gans Jeruzalem. Evangelische liedbundel nummer 122.
Wij gaan samen in stilte bidden en wij bidden met elkaar, maar ook voor elkaar. Onze hulp is in de naam van de Heere die de hemel en de aarde geschapen heeft. Die trouw blijft tot in eeuwigheid en die nooit loslaat de werken van zijn handen. Genade zij u en vrede van God onze Vader, van Jezus Christus onze Heere, in de gemeenschap met de Heilige Geest. Amen. Een lied wat zingt van de grootheid van God. Gelooft zij God met diepst ontzag. En ik weet niet hoe jij momenteel je leven beleeft, hoe u het momenteel beleeft. En toch mogen we vandaag zingen, hij overlaat ons dag aan dag met zijn gunstbewijzen. We zingen met elkaar en u krijgt dat vanzelf in beeld. Een link via de site van de EO. Psalm 68 vers 10 en 17 uit de oude bereiding. Psalm 68 vers 10 en 17. Goedemorgen allebei die naar deze uitsturing sjoggen. Wat fijn dat je me sjoggen naar het dienst, ik voor de been. Wij zullen een bibelverhaal voor je vertellen. Rond een week wie de stille weken en je hebt vastgelegd over de dingen die er gebeurd binnen. Zodat, voordat het al gebeurde, Jezus vreed aan het kruis staan is. Juster wie het stille Saterdag en Jood is het Peerske. God wekt zijn zoon Jezus Jood op uit de deur. Het lijden is voorbij en het nieuwe leven begint. Nou is alles oors. God had Jezus net verlitten en hij liet zien dat hij won had van de zonde en van de deur. Jezus wilde het action letten aan de vrouwen die straks bij zijn graf komen.
En die moet het vertellen aan de discipelen. Ze mij dan aan elke vertellen dat Jezus leeft. En daar gaat straks het Bijbelverhaal over. Maar nu wil ik graag eerst mij in bidden. En daarna zal Leo het gebed van mij overnemen. Liefheid in de hemel. Ik wil jou eerst bedanken dat we hier met elkaar in deze kerk wezen kunnen. Al is het helaas zonder de band hier om ons heen. Omdat het het Peersk is, staan we stil bij de gebeurtenis dat jouw zoon Jezus uit zijn graf opstaan is. We hebben gezien dat de Peersk is weer brandt en wat dat mooie licht dat het jouwt, krijgt ze als wie het licht van Jezus zien maaien. Heere God, ik wil dat jou bidden dat dit licht van Jezus oerlijk schijnen mij. In heel de wereld, voor alle mensen, zodat ze de blijdschap ook ervaren kunnen. Om de mensen en de band te helpen die alleenig binnen, die verdriet hebben of zelfs bang binnen voor wat er in de wereld gebeurt. Willen jou de donkere dingen verrooien in mooie kleuren, krets als de kleuren van de regenboog. De boog die jou ook ons jongen heeft als teken van hoop. Wil je ons ook helpen om verkeerde dingen net te doen, dat we om oren denken maaien. Ik al binnen we nog hele dagen thuis en hebben we net de vrijheid om ergens heen te gaan, waar we graag willen. Wil je ons bij moed gaan om elke dag een best te doen en er een mooie dag van te maken. Heere God, aan het eind van mijn gebed wil ik jou vragen dat we allen jou in ons hart dragen maaien, dat we jou zal leven. Zo willen we proberen om de mensen om ons heen die jou nog net kennen, maar die jou wel al in het zicht hebben, om de liefde van jou te vieren laten, zodat ze ook onrekken worden terug het licht van jou. Heere onze God, als wij samen ook uit de Bijbel gaan lezen in deze dienst, als we dat thuis meeluisteren en meelezen, wilt u dan komen met uw Heilige Geest? Want dat is het mooie aan de Heilige Geest, die is niet gebonden aan muren, aan harten, aan wat voor regels dan ook, die komt zomaar binnen. En die geeft geen verkeerde besmetting, maar die doet ons de aanraking voelen van u. Wilt u zo komen met uw geest hier in de kerk, bij ons allemaal thuis, nu op dit moment, of als wij op een later tijdstip de dienst meemaken? Geef verbondenheid met u te ervaren. En dat voor ons. Wij mensen die onze schuld voor u belijden moeten. Die allemaal de rugzak vol hebben. En daar zit een deel van dingen die we verkeerd hebben gedaan. Vergeef ons die. Daar zit een deel van dingen die ons zwaar zijn. Waaraan wij lijden in ons leven. Ieder met de eigen dingen. Heer, we bidden vanmorgen in het bijzonder voor onze broeder Simon Schoon met zijn vrouw en hun gezin. Simon had hier vanmorgen willen orgel spelen. En nu is daar gisteren de dood gekomen in het gezin. Hun dochter is gestorven. Heer, wilt u nabij zijn? Als op een dag van leven en feest je ook aan de dood moet denken. We bidden u voor elkaar. Geef dat we er vanmorgen wat aan hebben. Dat er woorden zijn in het verhaal voor de kinderen, in de preek, in het gebed, in het zingen. Dat er woorden zijn die ons raken, die bij ons blijven haken. En die ons maar één ding doen. De Heere Jezus in het midden zetten van mijn leven. Mag deze dienst daarvoor zijn. Tot eer van u. Om Jezus wil. Amen. Wij gaan samen uit de Bijbel lezen. Mattheüs 28, vers 1 tot en met 10. Mattheüs 28, vanaf vers 1 tot en met 10. Laat na de Sabbat, toen het licht begon te worden op de eerste dag van de week, kwamen Maria Magdalena en de andere Maria om naar het graf te kijken. En zie, er vond een grote aardbeving plaats, want een engel van de Heere die uit de hemel neerdaalde, ging erheen, rolde de steen van de opening weg
en ging erop zitten. Zijn gedaante was als een bliksem en zijn kleding wit als sneeuw. De bewakers beefden van angst voor hem en werden als doden. Maar de engel antwoordde en zei tegen de vrouwen: u hoeft niet bevreesd te zijn, want ik weet dat u Jezus zoekt die gekruisigd was. Hij is hier niet, want hij is opgewekt, zoals hij gezegd heeft. Kom, zie de plaats waar de Heere gelegen heeft. En ga haastig heen en zeg tegen zijn discipelen dat hij opgewekt is uit de doden. En zie, hij gaat u voor naar Galilea, daar zult u hem zien. Zie, ik heb het u gezegd. En ze gingen haastig van het graf weg met vrees en grote blijdschap en ze snelden weg om het zijn discipelen te berichten. Toen ze weggingen om het aan zijn discipelen bekend te maken, zie, Jezus kwam hun tegemoet en zei: wees gegroet. Ze gingen naar hem toe, grepen zijn voeten en aanbaden hem. Toen zei Jezus tegen hen: wees niet bevreesd. Ga heen, bericht mijn broeders dat ze naar Galilea moeten komen en daar zullen ze mij zien. Amen. Wij gaan samen luisteren en meezingen Evangelische liedbundel nummer 125. Geprezen zij de Heer die eeuwig leeft. Nou zal ik je met het Bibelverhaal vertellen. Het is heel betiert in de morgen en het schiemert nog. De 2 soldaten van Pilatus, die bij het graf van Jezus de wacht houden, wrouwen in hun eigen en zijn gapje. Nou, dat in je lange nacht.
Zo hoop je dat er dadelijk oorlogssoldaten komen die te wachten bij het graf van Jezus van haar nemen. En dan kan ze eigenlijk naar haar bed om te sliepen. Want eigenlijk kan ze haast net meer op haar voeten staan. Zo erg binnen ze. Ze had de hele nacht wakker geweest om het graf te bewaken. Ze staan met haar neus bovenop het graf. Maar dacht ben ze eigenlijk echt wel een beetje zenuwachtig. Want stel dat er samen mensen komen om het lichaam van Jezus mee te nemen. En wat zou er dan gebeuren? Maat ze vechtje? Of maat ze al die mensen together samen voortjaaien? Ze weten het net. Dan begint de ierde onder hun voeten in heel erg te beven. De soldaten komen verschrikt om. Wat gebeurt hier? Is er een aardbeving? Maar dan komt er een engel van de Heer uit de hemel naar beneden. Deze engel die rolt de zwieren steen makkelijk van het graf uit en gaat er bovenop zitten. De engel is zaligjacht als de bliksem en zijn klingen binnen zijn wit als sneeuw. De soldaten joggen mij een skrik in eigen en ze vallen samen deel op het groen. Ze kennen net zien naar het felle jacht. Ze snappen er niks van en ze willen je zo snel mogelijk bij. Ze vluchten ze kinnen, krabbelen ze oerijn en strompelend en stroekelend rennen ze voort. Ze moeten zien dat ze bij de stad komen om dit aan de heilige priesters te vertellen wat er gebeurd is. Net volle letter komen er in de vierde Maria uit Magdala en andere Maria er aankuieren. Ze gaan naar het rotskriften. Ze binnen van de moon al heel betierd van bed al gaan. Zo betierd dat er naar tjuster wie. Onderwijs had ze een geurige olie gekocht. En ze binnen nou op paard naar het lichaam van Jezus. Ze willen zijn lichaam verzwargen en insmeren bij de geurige olie. Onder het erin praten ze heel zachtjes met elkaar. Ze hadden alle heren eigenlijk net goed slipt. Want ze moesten de hele tijd denken aan de dingen die gebeurd binnen in de oude dagen. En het verdrietigste is dat Jezus er niet meer is. En dat kan ze nog heel tijd net leeuwen. In een zei Maria uit Magdala: hoe maakt het eind dat we bij het graf komen? We hebben al wel de geurige olie gekocht, maar hoe krijgen we die grote stenen van wij? Hoor Maria helpt haar schouders op. Ik weet het echt niet. Maar vaak is er wel iemand in de buurt die ze even helpen kan. Als ze dichter bij het graf komen, zoeken ze dat de grote steen, waar ze zich zo druk om maken, helemaal niet meer voor het graf leidt. De steen is voortrollen. In één zoeken ze een engel in het graf zitten. Helemaal jacht en sneeuwwit. Ze schrikken en ze slagen de hand voor de eigen. Maar de engel begint in hen te praten. Hij zei: wees net bang. Ik weet dat je hem Jezus ziek je, die kruisig is en je begroeven is. Maar hij is hier niet meer. Hij is opstaan. Kretsen als zijn heid zijn had. De engel wies naar Jezus, waar hij lijn had, en hij zei: zoek maar, dat is het plak waar hij lijn had. En de vrouw zocht in het graf. En inderdaad, het lichaam van Jezus, dat lijdt er niet meer. Het enige wat er nog lijdt, is een stapeltje linnen en doeken die om hem heen lijnen. Maar grut eigen, zuzel kroon, Jezus lijdt niet meer in het graf. En dan zei het engeltje in de vrouwen: ga nou vlug naar de leerlingen van Jezus toe en vertel haar dat Jezus opstaan is. En dat ze heel snel naar Galilea gaan moeten, want daar zullen ze Jezus weer omzien. Vol van wat ze jet ha en jongen ha, haastte de vrouw zich bij het graf bij om onder de leerlingen het goede nieuws van Jezus te vertellen. Op dat moment zochten ze Jezus. Ze razen erover en rennen gauw zijn kant op. Ze boegje voor hem en pakken zijn voeten beet. En ze zijn sabbelier dat ze hem zochten. Alles lieke verlen. Maar daar is Jezus. Hij wie deed. Maar je stiert hier van hen. Je leven en lijven. Wat een grote verrassing. Jezus begint ook met hun weer om te praten. Hij zei: oh, vooral je, wees maar niet bang.
Ga mijn broeders en leerlingen vertellen dat ze naar Galilea moeten. Daar zullen ze misschien. Dat zullen we doen, roepen de vrouwen met groot plezier. We gaan haar zo gauw mogelijk het goede nieuws vertellen. Dit was het verhaal van de opstanding van Jezus. Want door het sterven van Jezus aan het kruis en door zijn opstanding had het dier net meer het laatste wit. We maaien uitzien naar een eeuwig leven. We weten nog net hoe dat er uitzien zal en wanneer het voor u zo vier is. Wat we wel weten maaien is dat Jezus voor mij en voor die een plakje bij hem had. Heel dicht bij hem, boven in de hemel. We hoeven net ongerust of bang te wezen voor de toekomst. Want wie maaien weten dat Jezus erbij is. We gaan al luisteren naar het versje. Je hoeft niet bang te zijn. Uit de evangelische liedbundel 448. De preek zal vanmorgen uitlopen op het lied Toon mijn liefde aan de ander. Dien de ander, zo heb ik ook jou lief gehad. Gemeente van onze Heer Jezus Christus. Het komt ons, denk ik, allemaal wel bekend voor. In bepaalde situaties of gebeurtenissen ga je identificeren met iemand die daar is. Een van de aanwezigen. Je herkent jezelf in iemand anders. Dat is een beeld wat ons, denk ik, allemaal wel bekend voorkomt. En daarom is vanmorgen het refrein van de preek: in wie herken je jezelf vanmorgen? En ervan uitgaande dat we onszelf niet zo gauw met Jezus zouden identificeren, of in een engel zouden herkennen, blijven er vanmorgen eigenlijk maar twee mogelijkheden over. De soldaten aan de ene kant of de vrouwen aan de andere kant. De soldaten die met velen zijn, zij vertegenwoordigen eigenlijk het gezag, de leiders. Zij zijn voorbodes van de heersende mening van de dag. En dan de vrouwen. De vrouwen zijn met weinig, een minderheid die eigenlijk wat zwak en wat ongelukkig voor het voetlicht komt. De vrouwen, ze beginnen met dodenherdenking. Om naar het graf te kijken, lazen we.
En alles wat je verwacht van een verstilde dodenherdenking, maar niet dit. Een aardbeving. Een engel als een bliksem in witte kleding. Een wegrollende steen. Zulke acties op een begraafplaats. Je zou je wild schrikken. Nou, dat doen ze dan ook. En zij niet alleen. De soldaten, de wachten net zo goed. Die kunnen er ook wat van. Je zou toch denken, waar kun je rustiger zitten dan op een grafsteen? Wat kan je daar nu gebeuren? Ze worden als doden, lazen we. Vrees alom in de graftuin. Vrees, ongelooflijk bang zijn. En de wachters raken per direct buiten beeld in dit stukje wat we gelezen hebben. De focus gaat naar de vrouwen. En de engel die als een bliksem gekomen is in witte kleding, hij gaat er maar eens even bij zitten. Op diezelfde steen. Niet bang zijn. Ik weet wat jullie hier doen. Jullie zoeken Jezus die gekruisigd was. Nou, hier is hij niet. Hij zal opstaan, dat heeft hij toch gezegd, of niet? En de vrouwen gekomen om het graf te bekijken, worden uitgenodigd om in het graf te kijken. In wie herken je je? Bij zo'n groot geloofswoord als opstanding van Jezus uit de doden. Het geeft vrees, angst. Zowel aan de soldaten als aan de vrouwen. Ren ik bij hem weg? Of wil ik eigenlijk vanmorgen wel even blijven stilstaan en luisteren wat nou eigenlijk de boodschap is achter de verkondiging? Wat doet dat mij als de hemel in de aarde ingrijpt? Want dat is de opstanding van Jezus. Het is een heilig moment tussen vader en zoon. Tussen opwekking en opstanding. Daar is geen mens bij. De vader wekt op en Jezus staat op. En het feit blijkt uit de omstandigheden, uit de woorden, uit de verschijningen. Wat doet dat mij vandaag de dag? Als de hemel ingrijpt in de aarde. In jouw aarde. In mijn aarde. Dat God komt in je leven. Ik schrik me wild. Natuurlijk schrik ik me wild. Logisch toch, want dat leven van mij, dat is van mij. Daar komt geen mens en zeker geen God aan. Ik plan het zelf wel. Ik ben de mens. Ik ben toch immers het middelpunt van mijn bestaan. En daarin zijn soldaten en vrouwen en u en ik precies gelijk aan elkaar. God mag best een keer komen, maar dan op mijn tijd en op mijn voorwaarden. Maar zo zit je daar rustig op die rots de nacht uit te zitten. Gaat alles ondersteboven, daar vlucht je toch voor weg. Dat wil je niet. God zo in je leven dat de hemel in mijn aarde ingrijpt? Wat gebeurt er dan als God in je leven komt? Ja, dan gaat alles ondersteboven. Granietharde stenen worden van hun plaats gelicht, totaal omgerold. En alles waar ik op meen te bouwen, het is voorbij. Het gaat eraan. En dat bouwwerk is nogal wat. Want mijn ik heeft gelijk. En mijn leven moet eigenlijk gaan zoals ik het wil. Want het is toch mijn studie. Het is toch mijn carrière. Het is toch immers mijn geld. Het is toch mijn huis. En ik maak de keuze wanneer ik leef en waar ik leef. En ik maak de keuze wanneer ik doodga. En een ander, nou die mag wel in mijn leven meedoen wanneer het mij past. En God? Ja, God is fijn hoor. Maar ik heb er niet altijd zoveel behoefte aan. Natuurlijk wil ik, als het tegenzit, wil ik God bij me hebben. Dat lijkt me zo logisch als wat. Dat hebben we allemaal. Als het tegenzit, dan wil je graag die vertroostende arm om je heen. En naar de hemel? Ja, naar de hemel willen we allemaal. God mag mijn leven omlijsten. Dat. Maar in het midden? En dan hier vanmorgen, Mattheüs 28. Nieuw leven, een nieuw bestaan, alle rotsen rollen.
Herkenbaar toch? Dat alles wat zo vast leek, dat gaat rollen. Daar zitten wij toch middenin met elkaar. De rots van onze economie stond dus blijkbaar niet zo vast. En onze autonomie stelt ook niet zoveel voor. En met geld is dus echt niet alles te koop. Want waar zit je nou om verlegen vandaag? Waar heb je nou behoefte aan vandaag? In deze tijd van onzekerheid, dan heb je toch allemaal behoefte aan die hand die je vasthoudt. Aan die hand die je leidt. Aan die liefde die je draagt. Je gekend te weten door een ander. En wat kunnen deze omstandigheden, wat kan corona je bang maken? Wat kunnen al de omstandigheden van nu je bang maken? Wees niet bevreesd. In wie herken ik mij vanmorgen? In de wegvluchtende soldaat, bouwend op eigen inzicht? Of herken ik mij in de vrouw die luistert, die ziet, die toeschouwer is? Zij krijgen de opdracht mee, wees niet bevreesd. Je hoeft niet bang te zijn. Haast je, vertel, maak bekend. Je zult Jezus zien. Zien daar waar hij altijd al te vinden was, in Galilea. Gewoon op de bekende plek. Wat moet je hier nu mee vanmorgen? U en jij die meekijken en meeluisteren. Want wegvluchten is dus een mogelijkheid, hè? Je kunt je van God afwenden, dat kan. Dat is je eigen keuze, maar het kan. En u en ik, wij kijken niet voor niks op paasmorgen naar de tv en luisteren naar de omroep. Want wij zijn natuurlijk gelovig. Daar ga ik tenminste van uit, dat u gelooft. Je kunt je herkennen in de vrouwen, hè? Dat je toeschouwer bent. Dat het geloof iets heel moois is. En de sfeer van het geloof spreekt ons aan. En de sfeer in een kerk spreekt ons aan. En de rituelen spreken ons aan. En het grote verhaal van Jezus is een prachtig verhaal. En we staan erbij en we kijken ernaar. Met open mond desnoods. De engel, de boodschapper, geeft iets anders mee. En dat als voorloper van de woorden van Jezus zelf. Hij spreekt en hij roept de vrouwen toe, niet bang zijn en ga. Ga. Word van toeschouwer deelnemer. Deelnemer in verbondenheid met Jezus Christus. Want hij staat in het middelpunt. Om hem gaat het. In het leven van die vrouw. In het leven van jou. Het gaat om hem. Jullie vrouwen, jullie maken deel uit van de opstanding van Christus. Weet je wat jullie vanmorgen geworden zijn? Opgewekte christenen. Gemeente Gods, waar herken je je nou in? In die weggevluchte soldaten? In die vrouwen die bang zijn? Of in de vrouw die in beweging is gekomen, die gaat vertellen van geloven. Want zij geloven. Nou, niet in iets, maar in iemand. Ons geloven is niet opgebouwd uit een reeks van logisch verklaarbare feiten. Want dan zouden we vandaag de mond dicht houden. Ons geloven is in die ene. In die ene Heer Jezus. Als de kerk gelooft in logica, dan zal ze struikelen over de rots van aanstoot. Geloven in Jezus. Weet je wat dat is? Dat is een totale overgave. Dat is echt de Heer Jezus in het middelpunt van je leven zetten. En steeds meer vragen, Heer, wat wilt u nou dat ik doen zal? Dan gaan alle rotsen aan de kant, want ik ben voor hem en ik ben van hem. En daarom vanmorgen vrees niet, wees niet bang. Nee, niet bang zijn. Want ik herken die stem die dat zegt. Die laatste stem die geklonken heeft uit dat stukje uit de Bijbel. Het is de stem van Jezus zelf. En die zegt vanmorgen, je hoeft niet bang te zijn. Vrees niet. Dit is de Jezus. De Jezus die je ooit geroepen heeft. De Jezus waar je in gelooft.
die je mag kennen, die je mag vertrouwen? Of moet je vanmorgen eerlijk zijn en zeggen, ik heb het altijd een mooie vrouw gevonden, maar dat komt nog wel een keer. Doe het niet, niet wachten. Ga, zegt de engel vanmorgen. Geloof in Jezus. Want hoe zingt 1 Johannes 4 het ons voor? Als ik geloof in Jezus, als ik hem lief mag hebben, in de liefde is geen vrees. Maar volmaakte liefde drijft de vrees uit. Volmaakte liefde geeft dat je niet bang hoeft te zijn. En ik hou van hem. Want hij is de eerste, omdat hij van mij houdt. En dat is zo'n groot wonder. Ik de angsthaas. Ik de twijfelaar. Ik de zondaar. De enige grond van mijn zaligheid is de liefde van God in Christus Jezus. En laat hem niet staan. Ga. Is dan, vraag je je vertwijfeld af, is dan in dit geloven alles opgelost? Nee. Vandaag is nog steeds coronatijd. Er sterven nog steeds mensen. Er worden mensen ziek. En wat er allemaal komen gaat, ik weet het niet. Ik ben geen profeet. En dood en graf zijn er ook nog steeds. En ziekte en onzekerheid. En toch. Niet alles is opgelost, maar alles is wel verlost. Kijk dan, roept de engel. Kijk dan, roept Jezus. Gebruik je ogen. Gebruik je geloofsogen. Al zijn je ogen misschien nog zo slecht. Maar gebruik je geloofsogen. Verlicht door de Heilige Geest. En je ziet hem. Je ziet hem in zijn eigen woorden. En ik lees zijn woorden met ogen van geloof. Ik mag hem kennen, vertrouwen, liefhebben. Ik zie vanuit alle duistere plaatsen. Ik zie van achter mijn beangstigende rotsen die ene, mijn Heere en Heiland. Voor de laatste keer vanmorgen, waar herken je je nu in? In de wegvluchtende? In de angstige toeschouwer? Of in de enthousiasteling? Aangestoken door de geest van God. Levend vanuit dit geloven. Geloven wat heel praktisch is. Toon zijn liefde. En geloven wat uiteindelijk uitloopt op aanschouwen. Amen. Aan de maaltijd wordt het stil, als de meester knielen wil en vol liefde als een knecht elk apart de voeten wast en zegt: dit is wat ik wil dat jullie doen, dit is waarom ik bij jullie neerkniel. Dit is hoe mijn kerk behoort te zijn. Dit is wat de wereld ziet van mij. Als je mij gaat volgen. Toon mijn liefde aan de ander. Dien de ander. Zo heb ik ook jou lief gehad. Heb elkaar lief. Wat er ook gebeurt, dien de ander. Zo heb ik ook jou lief gehad. In de wereld wordt het stil, als wij doen wat Jezus wil en gaan dienen als een knecht, zoals Hij ons
Dit is wat ik wil dat jullie doen. Dit is waarom ik bij jullie neerkniel. Dit is hoe mijn kerk behoort te zijn. Dit is wat de wereld ziet van mij. Als je mij gaat volgen. Toon mijn liefde aan de ander. Dien de ander. Zo heb ik ook jou lief gehad. Heb elkaar lief. Wat er ook gebeurt. Dien de ander. Zo heb ik ook jou lief gehad. Zo heb ik ook jou lief gehad. Wij gaan samen danken en bidden. In ons gebed zijn we met elkaar ook een moment stil, waarin iedereen in de stilte van zijn eigen hart tot God mag bidden. En daarna bidden wij het gebed wat de Heer Jezus ons zelf heeft geleerd. Heere onze God, wij danken u voor Pasen. Opstanding uit de dood, wat onmogelijk leek, gebeurde. Wij danken u dat wij niet bang hoeven te zijn. Ook al zal er in de omstandigheden van ons leven misschien weinig veranderen, dan mogen wij veranderd zijn. Omdat we dat in het geloof mogen gaan zien. En het achter alle grote rotsen van ziekte en dood, van angst en twijfel en van eenzaamheid, dat achter al die rotsen vandaan die ene opstaat. Wij danken u dat u vanuit de hemel op de aarde ingegrepen hebt. En wij bidden u, grijp ook nu in ons leven in. En zet ons uw kant op. Dan zullen we ook elkaars kant opstaan. Elkaar mogen dienen. De Heer mag deze dienst gediend hebben tot eer van u, tot heil van onze ziel. Wilt u het verkeerde vergeven wat er was, in spreken of in luisteren? En wilt u het goede bij u vandaan, wilt u dat zegenen? God, we zijn zo hulpeloos, zo klein, zo kwetsbaar. Wij bouwen op u, op die onverdiende liefde van u. Wat is dat groot, onbegrijpelijk. Maar het is zo. Ik heb u lief gehad met een eeuwige liefde, zegt u zelf. Doe ons die liefde aanvaarden. Heren, wij bidden voor elkaar, voor ons persoonlijke leven. De onzekerheid van onze samenleving, waar we met elkaar in leven, waar iedereen deel van uitmaakt. We bidden u voor hen die leven in het verdriet. We bidden u voor hen die ziek zijn. Voor hen die zorgen voor de zieken. Op alle verschillende IC's, de verschillende ziekenhuizen en tehuizen. Wees ze nabij, zij die in de frontlinie staan. Als soldaat, maar niet met wapens, maar met geneesmiddelen. Mag het ook zijn in verbondenheid aan u. Als je als mens u mag dienen en zo elkaar mag dienen. Heren, mogen we allemaal elkaar dienen. Ieder op zijn eigen manier, met zijn eigen gaven en talenten. In de zorg voor het gezin, of voor de familie, of voor de buurt. In ons gebed voor elkaar. In onze aandacht voor elkaar. Heren, wij bidden u, laat ons ook in vrede leven. Als je soms ongeduldig kunt worden. Als de irritatie hoog oploopt, laat ons als gezinnen in vrede leven. Breng ons als man en vrouw, als we man en vrouw met elkaar mogen zijn, breng ons dichter bij elkaar. Juist in de momenten van rust en stilte die er nu zijn, mag hier ook iets goeds uit opbloeien. Vrede en zegen tussen mensen onderling.
Heer, we bidden u voor hen die ons te lijden hebben. Wees met onze regering, zowel landelijk als in de provincie, als in onze dorpen. Zegen hen. En doe ze in ootmoed vragen naar uw wil en uw weg. Wilt u het haantjesgedrag wegnemen? Dat heeft met Pasen nog nooit zoveel geluk voortgebracht. Maar doe ons dienen. U dienen en elkaar. Heren, wij bidden u voor hen die onzeker zijn geworden over hun werk. Hoe komt het? Onzekerheid over de financiën. En wat kan het ons dan beheersen? Dat we er 's nachts van wakker liggen en we zien alleen maar geld en een lege portemonnee. Mogen we u zien en met verstand met de dingen omgaan en ook daarin om elkaar denken. Heren, wij bidden u samen in stilte, wat ieder van ons in het diepste van zijn hart heeft bewaard, om vanmorgen bij u te brengen. En als onze woorden op zijn, wat een troost, wij mogen de woorden van de opgestane nabidden. Als wij samen bidden, onze Vader die in de hemelen zijt. Uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden gelijk in de hemel als we ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. U mag uw gaven gereed maken. De Heer heeft ons veel gegeven en daar mogen we ook van uitdelen. Dat heeft u de hele dienst al mogen doen. Er is nu even extra aandacht voor. Wilt u uw gaven overmaken? Het rekeningnummer komt wel in beeld. En de gaven van ons zijn bestemd voor de voedselbanken in Dantumedeel en in Dongeradeel. Nou, dat mag je tegenwoordig niet meer zeggen. Dokkum, Kolm en in Damwoord. Geef van wat de Heer u gegeven hebt. Deel gerust uit. En zo mogen we er ook voor elkaar zijn. Heel praktisch. Als u dat gedaan hebt, dan mogen we samen genieten van ons slotlied. Het paaslied bij uitstek. U zij de glorie, opgestane Heer.
Fijn dat u vanmorgen meegekeken hebt, meegezongen hebt, meegeluisterd en meegebeden hebt. Dank ook aan Eddy Huizinga en Verre de Vries voor de muzikale begeleiding. Dank voor het hele team van RTV NOF voor het mogelijk maken van het uitzenden van deze dienst. Jeltje van der Veen bedankt voor het verhaal voor de kinderen en voor ons allemaal. Mensen, leven in vrede. Dat gaat niet zomaar. Ontvang daartoe de zegen van de Heere onze God. En leef in die vrede. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God en de troost van de Heilige Geest is met u en met jou. Amen. Und Safir Dissetjenst, rechtstreeks vanuit de verbindingskerken hier in de Westerijn op RTV NOF. Ik hoop dat je een hele mooie chance beleven hebt, liek als hier vanuit de Westerijn. Zet je weten, kun je de chance nog een keer weer waarom zien? Dat kan in de rin van de dag via onze YouTube-kanaal en via onze website. Van Jonne wordt ik meerdere keren nog weer hellen, van een uur of zo. En om de 2 uur zorg je de kerkendienst er nog een keer voorbij komen. Ik wil je nog een keer wijzen op de kerkcollecte. Die kun je digitaal doen, vanuit thuis, vanuit je computer of vanuit je smartphone. Ga daarvoor naar kerkcollecte.com. Daar kun je heel eenvoudig jouw donatie aan. En de opbrengsten daarvan gaan naar de voedselbanken hier in de omjouwing. Je kunt ook meidje naar het rekeningnummer van de PKN-kerken van de Westerijn. En die zitten gaan naar de voedselbanken daar. Namens alle vrijwilligers van RTV NOF wil ik iedereen bedanken die mij werk had aan deze uitsturing. Geniet je van deze hele mooie snijn. Belib je het Peersen, vier het Peersen. En wat u zo onbelangrijk, heel graag ontnaaien wieken. Doeg.